3, 2, 1, let's go! Afgelopen zondag was Wansum in rep en roer. Meer dan 600 deelnemers trotseerden het mudcross-parcours rondom sportpark de Meulenbeek. En dat is... laagdrempelig, voor iedereen te doen. We hebben modder, we hebben water, we hebben één spektakel voor jong en oud. Dus dat is heel mooi om te zien, altijd weer. We hebben dit jaar 26 hindernissen en er is van alles wat. We gaan veel door de modder, veel door het water. Dus met deze temperaturen is dat geen straf, denk ik. En verder zetten we iedereen lekker aan het werk. Dus genoeg uitdaging voor iedereen. Waar komen de mensen vandaan die meedoen? Alleen uit Wansum? Of? Ze komen uit de wijde omtrek, dus hier uit het dorp. Maar ook, we hebben zelfs inschrijvingen uit Hongarije. Uit alle windstreken van Nederland. Ieder half uur start er een groep, want anders krijgen we ophoping. Dus om 1 uur start er de grootste groep van vandaag, dus dat is heel leuk om te zien. En dan zie je ook weer meteen jong, oud, jongens, meisjes, ouders die er achteraan proberen te rennen, maar bij te houden. Kortom, voor iedereen is het gewoon leuk. En wat typeert deze editie voor dit jaar? Wederom mooie obstakels, mooi weer. De obstakels zijn nog mooier geworden eigenlijk. We proberen ieder jaar wat meer te doen, wat mooier te maken. De sfeer, de entourage is ook nu weer goed. Ja, wat typeert het? 100 mensen meer vandaag dan vorig jaar. Hoe lang zijn jullie met die voorbereidingen bezig? Ja, dat begint al vroeg in het jaar. Hè. Dan gaan we al nadenken over waar gaat dit jaar het parcours lopen. En die werkzaamheden die nemen toe naar hoe dichter bij het evenement komt. En de afgelopen 2 weken zijn we wel volle bak met elkaar bezig geweest. Ja, maar we beginnen eigenlijk, de eerste vergadering is in oktober. Dan evalueren we wat gaan we komend jaar doen. En dan hebben we iedere maand een overlegje en januari dan gaat het steeds meer worden. Dan is het iedere maand 2 keer per maand en dan gaat het naar 3 keer per maand. Tot een heel druk afgelopen 2 weken, absoluut. En wat is de sfeer tot nu toe? Goed, zoals je ziet. Iedereen met een glimlach, zoals ik al zei. Ja, het is hartstikke mooi om te zien en daar doen wij het als organisatie ook gewoon voor. Ja, absoluut. Ja. Het gaat hier niet om of je de snelste of de beste bent. Wanneer ben je nou eigenlijk een winnaar? Als je met een glimlach over de finish komt. En over het parcours heen met een glimlach rent. En zeker ook ouders met kinderen die dan lekker door de modder mogen kruipen nu vandaag. Dat is mooi om te zien. Proost, jongens. Proost.